weken was er rustig, was er stil. Ik zat om misschien zwaal, al 2-3 uren. Toen ganzenens gebeurde het, de deur vloog uit de stier. Vanaf toen ben ik om, daarvan rammelde de moeren. Dan komt een kapel nog bende, het vulde hij die dat kende. Nou, dat was meteen het goed, tam in de hoed. De schuif die schoof wat kunstel neven, maar hoe een terug is, dat is neven. Voor tam is in het hart, door lucht ook Spaß gemaakt. Die wordt tam gemaakt, die werden het gebracht. Die gaan pannen van de dag, die is tam. Die wordt het vuil geraakt, bij alles wat maar even maakt. Ja, daar kunnen we het van, hier is de noodbrand. Zo groot als veel die trommen horen en de schuif weer horen sneuren. Weet weer, het is zo laat, is niet voor dan. Een